Uitgeversmaatschappij CMZ NV in Doetinchem behoort kort voor de Tweede Wereldoorlog tot de 20 grootste van Nederland. Het bedrijf bestaat uit een drukkerij en een uitgeverij en telt 220 personeelsleden. De directie wordt gevormd door de eigenaren Kees en Henk Misset. Kees Misset zet zich al ver voor de oorlog op allerlei manieren in voor de ontwikkeling van de stad en de Achterhoek. In 1936 wordt hij koninklijk onderscheiden. Het dagblad De Graafschapbode, dat Misset uitgeeft, wordt in november 1941 verboden. Een jaar later verschijnt het echter plotseling weer. Op aandringen van de broers Misset blijft hoofdredacteur Aartsma in functie, ondanks dat de NSB'ers Streng en Thomassen een belangrijke stempel op de inhoud van de krant drukken. Een aantal vakbladen dat Misset uitgeeft, wordt verboden. NSB-uitgeverijen nemen de markt over en verdienen er goed aan. De gebroeders Misset beseffen dat hun positie als zelfstandige uitgeverij en drukkerij kwetsbaar is. Het bedrijf verzorgt onder meer drukwerk voor de Weermacht en geeft grote sommen geld aan pro-Duitse instanties en de NSB. Kort voor de bevrijding van Doetinchem wordt het centrum van de stad in een tijdsbestek van 5 dagen 3 maal gebombardeerd door geallieerde vliegtuigen. Tijdens het tweede bombardement krijgt het kantoorgedeelte van Misset een voltreffer. Daarbij raakt Henk Misset gewond. Het aangrenzende woonhuis van Kees brandt volledig uit. Nadat de stad is bevrijd, wordt Kees opgepakt, omdat hij als pro-Duits bekend staat. De leiding van het bedrijf komt in handen van een beheerder, hun vriend meester Korf. Kees wordt opgesloten in de gevangenis De Kruisberg. Op 19 september 1945 overlijdt Henk Misset aan difterie. Vanaf dat moment staat Kees er alleen voor. Kees Misset wordt direct na de bevrijding van Doetinchem op 2 april 1945 opgepakt. Over die periode, kort na de bevrijding, schrijft Kees Misset: de ondergrondse beweging die direct bij de komst der Canadezen als het ware de grond uitbarstte, bracht, hoewel strategisch uitstekend ingezet, een chaos en verwildering. Alles en iedereen voelde zich plotseling een ondergrondse held, hoonde en achtervolgde de zogenaamde landverraders. In deze tijd is aan verschillende personen onrecht gedaan die niets met landverraad te maken hadden. Mijn geval behoort hiertoe. Hoewel Kees Misset gevangen zit omdat hij Deutschfreundlich zou zijn geweest, worden er veel pleitbrieven geschreven om hem vrij te krijgen. Onder hen pastoor Amse, het overgrote deel van het personeel, de waarnemend burgemeester Muller, een vriend uit het Nederlandse leger, een tweetal verzetsmensen en bewoners en middenstanders uit de straat waar ooit zijn woonhuis stond. De strekking van de meeste brieven is dat Kees misschien niet altijd zuiver heeft gehandeld, maar toch ook heel veel goeds heeft gedaan. Het is een chaotische tijd waarin verdachten snel worden vastgezet, waar vrijlating volgens een langdurige procedure moet verlopen. Dat heeft als gevolg dat Kees ruim 5 maanden opgesloten zit in de Kruisberg. Omdat zijn gevangenschap zo lang duurt, dreigt de onderdirecteur Tonus de hulp van prins Bernhard in te roepen, omdat zijn giften en huichelen tegen de schurken slechts om zakelijke redenen en om het personeel te redden was, hetgeen dan ook gelukt is. Hoofdredacteur Bert Muller laat weten: hij deed zo onnoemelijk veel dat men ervan duizelt. Ik herinner me weer hoe hij pakketten liet klaarmaken en medegeven toen Joden weggevoerd werden. Steeds werden pakjes en kleren nagestuurd zolang het mogelijk was. Verzetsman en Misset-werknemer Gerrit Zeving schrijft: met grote dankbaarheid denken we aan het onvermoeid werken van de heer Misset om ons voor de werkstelling in Duitsland te boden, daarbij alle eigen belang uitschakelende. Jarenlang was voor het grootste gedeelte van het personeel geen werk. Tegenover de Duitse overheersers werd gedaan of we zeer bezet waren en geen man konden missen. De lonen werden, ondanks dat er weinig werd verricht, toch betaald. Ook voor de mensen die toch nog in Duitsland moesten werken. Het pleit zeker voor de heer Misset dat hij stilzwijgend zijn goedkeuring gaf, dat op de zaak stempels en clichés voor de ondergrondse organisaties werden gemaakt, hetgeen hem ongetwijfeld bekend moest zijn.
Op 25 oktober 1945 is de persraad geïnstalleerd. De raad heeft de taak de regering te adviseren welke bladen wel of niet mogen verschijnen, het benoemen van bewindvoerders en het toewijzen van productiemiddelen zoals drukpersen. Daarnaast is er een commissie voor de perszuivering. De mensen van de verzetspers, uitzonderingen nagelaten, maar de meeste stonden op het standpunt: de Nederlandse pers die legaal is doorgegaan tijdens de oorlog, heeft zich veel te veel aangepast. Vooral door het commerciële streven. Hè, dus wat ik zeg, het waren familiebedrijven die zich commercieel in stand wilden houden. Daardoor hebben ze gecollaboreerd. En veel te ver. Dus die bedrijven moeten weg. En de commerciële basis van de pers moet worden aangetast. En ingeruild voor een meer ideële vorm van exploitatie. Door middel van stichtingen bijvoorbeeld. Krantenbedrijven en uitgeverijen die worden gezien als iets anders dan een ondernemer die machines bouwt. Die bouwt machines om geld te verdienen. Puur alleen daarom. Bij uitgeverijen en bij met name krantenuitgeverijen wordt altijd ook nog een ideologische kant gezien. Of soms als eerste. Het is bijna niet netjes om geld te verdienen aan een krant. Werd toen gevonden, dat is nu natuurlijk helemaal anders. Het is daarbij wel zo dat de Nederlandse zuivering met name, dus niet het rechtsherstel, maar de zuivering. En daar hoort de perszuivering bijvoorbeeld ook bij. Voor een groot deel ook in het teken heeft gestaan, niet zozeer van het afrekenen van fout gedrag, maar van het bevorderen van de positie van de verzetspers. Jan Meijnen houdt een persoonlijk verslag bij van de bijeenkomsten van de Groene Tafel. Het is een groep van 6 mannen uit het leidinggevend personeel met wie Kees de toekomst van het bedrijf uitstippelt. Meijnen schrijft op 5 februari 1944. Tot nu toe is, dankzij het geniale beleid van de heren Michet, de zaken er nog goed doorgerold. Meester C.M. wijst er nog eens op dat het enige goede parool is werken, niet kletsen en buiten iedere politiek blijven. Opvallend is dat Henk de landelijke formele contacten op zich neemt. Hij reist daarvoor vaak naar Den Haag of Arnhem. Kees regelt de zaken op lokaal niveau. Henk staat bekend als anti-NSB, terwijl Kees hier juist goede contacten mee onderhoudt. Een fenomeen dat bij meer bedrijven in de regio voorkomt. Uit de accountantsverklaring van kort na de oorlog blijkt dat er veel met geld is geschoven. In totaal is meer dan 500.000 gulden aan representatiekosten niet terug te vinden. Beide heren hebben dit bedrag in delen en in ronde bedragen opgenomen en nooit verantwoord. Kees wordt ondervraagd over zijn banden met de NSB en andere pro-Duitse organisaties. Hij wordt geconfronteerd met formulieren die zijn gevonden in het archief van het Doetinchemse NSDAP-kantoor. Daaronder een lidmaatschapskaart waaruit blijkt dat hij vanaf 18 augustus 1942 lid is geweest van de Nederlandse Volksdienst. Kees Misset had het lidmaatschapsnummer 10.833. De Nederlandse Volksdienst werd door de Duitsers in juli 1941 opgericht met als doel het sociaal-maatschappelijke werk in Nederland te nazificeren. De hulpverlening is echter alleen bedoeld voor wat de nazi's noemen het Arische ras. Joden zijn dus uitgesloten. Kees betaalde trouw de minimumcontributie van 1 gulden per maand. Maar tijdens zijn verhoor zegt hij: ik kan mij niet herinneren daar lid van te zijn geweest, doch erken dat de handtekening voorkomend op het inschrijvingsbewijs hiervan door mij is geplaatst. Misset schenkt al vroeg in de oorlog bedragen aan de NSB. Zo blijkt uit de eigen administratie dat in april 1942 voor de verjaardag van den Leider 250 gulden wordt geschonken. In november van datzelfde jaar volgt een bedrag van 1284 gulden ten behoeve van de jeugdstorm. Daarnaast blijkt ook uit de administratie van de NSB dat Kees veelvuldig geld heeft geschonken aan die beweging. Een brief aan NSB-kringleider Nijdeken eind 1940 heeft als bijlage 100 gulden als verhoging op de vaste bijdrage. Als in juni 1941 het NSB-kringhuis aan de Wijnbergseweg door NSB-leider Mussert wordt geopend, heeft ook Kees daar een financiële bijdrage voor geleverd. Maar hij is niet aanwezig. Op geen enkele NSB-bijeenkomst. Als je ziet dat deze Misset, ja, als persoon of als ondernemer zich aan alle kanten probeerde te dekken. Aan de foute kant, niet alleen bij de NSB, maar ook bij de SS. Een meer extreme kant binnen de NSB. De WA. Dat hij ze allemaal geld geeft. Hij kijkt wel uit om lid te worden. Dat is ook interessant. Maar door geld te geven probeert hij wel, laten we wel zijn,
uitgaan van het feit dat Duitsland de oorlog gaat winnen. Want als hij gedacht zou hebben, Duitsland verliest de oorlog, dan zouden we gek geweest zijn om daar geld in te stoppen. In november 1943 is er onrust binnen de NSB van Doesburg. De groepsraad doet een onderzoek naar verduistering van 7.500 gulden. Dat is een gedeelte van het totale bedrag van 17.500 gulden dat Kees Misset volgens Engels zou hebben geschonken aan het front van Nering en Ambacht ter ondersteuning van zijn bladen. Engels, de NSB'er die destijds voor Kees een brief schreef om zijn broer Henk als gegijzelde vrij te krijgen. Ten slotte is er nog een boeking van 10.000 gulden aan de Landwacht Nederland, de met jachtgeweren bewapende partijmilitie. En nog eens 18.000 gulden aan de Nederlandse Winterhulp. Kees onderhoudt diverse contacten met de plaatselijke NSDAP. Hij verhuurt onder meer kantoorruimte aan die partij en plaatst kosteloos advertenties. Uit een accountantsrapport van augustus 1946 en het kasboek uit de oorlog blijkt dat de giften van Kees niet privé zijn gedaan, maar op naam van de uitgeversmaatschappij C. Misset. In hoeverre Henk Misset van deze giften op de hoogte was, is niet duidelijk. Is het een rollenspel of is het daadwerkelijk zo dat de een zich richt op het verzet en de ander op de bezetter? Als je kijkt naar wat hij allemaal gedaan heeft, hij had gewoon zijn bedrijf kunnen voortzetten. En verder niks doen. En dan was hij er doorheen gekomen, wat misschien ook wel zou. Maar hij is gaan geld uitgeven aan alle foute organisaties die maar bestonden. Misschien is het vrienden houden om economisch beter te worden nog zwaarder dan ideologisch vriendjes blijven met Duitsers. Dat is moeilijk vast te leggen. Maar hij heeft veel meer gedaan dan alleen willen overleven. En hij had echt, om zijn bladen voor te zetten, had hij niet de steun van het kringhuis van de NSB nodig. Of zijn SS-kameraden die geld gaf, of de WA. Die hadden niets te zeggen over wat hij wel of niet mocht drukken. Dus dat is een eigen keus geweest. Jan Meinen beschrijft op 10 juli 1943 hoe Misset enkele vakbladtitels dreigt te verliezen. Elke dag brengt nieuwe sensaties, die soms ten vorm van een catastrofe dreigen aan te nemen. Als zo'n verbod er is, begint de veldslag de tactiek om te redden wat te redden valt. Tot november 1943 zijn de vakbladen redelijk ongeschonden door de oorlog gekomen. Hoewel van hoge hand alles onder censuur staat, zijn in geen van de redacties NSB'ers opgenomen. Een blad dat bedreigd wordt is De Tuinderij. Een blad met 17.500 abonnees, met daarin de officiële gegevens van het departement van Landbouw en Visserij. Gezien de oplage zou een verbod op De Tuinderij voor Misset een ramp betekenen. De NSB-organisatie De Landstand biedt een alternatief. Tegen geldende tarieven mag Misset het slecht verkopende pro-Duitse groenteteelt drukken. Drukken, niet uitgeven. Als Misset niet snel genoeg reageert, wordt van hoge hand het aantal bladzijden van een ander blad, De Boerderij, met 60% teruggebracht. De Landstand wil het communicatiekanaal met 17.500 abonnees in handen krijgen. Mondeling krijgt Misset te horen dat het blad Groenteteelt direct in dezelfde oplage doorgestuurd moet worden naar de ruim 17.500 abonnees van het per direct verboden blad De Tuinderij. Zonder verdere mededeling of waarschuwing. De kopij krijgt Misset kant en klaar aangeleverd. Evert Roskam is het hoofd van de Landstand. Hij draagt de titel Boerenleider. De kans is groot dat Misset ook hier met geld geschoven heeft, want deze man neemt 2 maanden later ontslag vanwege medeplichtigheid aan corruptie. Het zou een goede verklaring kunnen zijn voor het gunstige resultaat van de onderhandelingen, want naast de vergoeding voor het drukwerk blijft het abonneebestand en daarmee de abonnees in handen van Misset. Deze int zelf het abonnementsgeld met kwitanties. Tevens krijgt Misset 50% van de advertentieinkomsten. Zonder waarschuwing of uitleg vallen in 1 week De Tuinderij en Groenteteelt bij de abonnees op de mat. Als daarna De Tuinderij verdwijnt, hebben maar weinig lezers in de gaten dat het hier om een blad met een nationaal-socialistische signatuur gaat. Henk Misset wordt op 20 oktober in Den Haag ontboden om het opdrachtcontract te tekenen. Hij laat weten dat hij ziek is, waarna er niets meer wordt vernomen. En daarmee voorkomt Henk, in ieder geval formeel, dat Misset in opdracht van de NSB werkt. Een halve jaargang groenteteelt levert 30.000 gulden op. De kosten bedragen 29.000 gulden. Blijft over voor Volk en Bodem iets meer dan 1.000 gulden. De uitgeverij meldt dat dit bedrag in goede orde is ontvangen. Het gaat slecht met Kees.
Schrijver Frans Roes bezoekt hem diverse keren in de gevangenis. Hij zag er niet goed uit. Zijn lippen waren helemaal blauw. In die eerste maanden na de oorlog zijn veel formele zaken nog maar gebrekkig geregeld. De leden van de zuiveringscommissie beschikken niet over voldoende kennis en ervaring en kunnen niet altijd de getuigenverklaringen op juiste waarde schatten. In de Achterhoek worden in de periode kort na de bevrijding totaal 204 personen geschorst, waarvan 174 wegens lidmaatschap van de NSB. In het bewarings- en verblijfskamp De Kruisberg plegen 3 gevangenen zelfmoord. Kees maakt een uiterst depressieve indruk. Daarom laat de directeur hem onderzoeken door een zenuwarts. Deze erkent de depressiviteit, maar ziet geen reden tot vrijlating. Op 18 december 1945 mag Kees de gevangenis verlaten, maar krijgt vervolgens huisarrest opgelegd op zijn buitenverblijf De Kemnade. Kees Misset heeft veel te maken met het Nationaal Arbeidsfront, een overkoepelende NSB-organisatie voor werkgevers en werknemers. Behalve een enkel NSB-personeelslid sluit niemand van de medewerkers zich bij deze organisatie aan. Van een verplicht lidmaatschap wil Kees niets weten. Misset heeft immers zaken als ziekenfonds en pensioen al geregeld. Als het NAF nieuwe leden gratis taalkursussen aanbiedt, doet Kees hetzelfde. En beter. Het voltallige personeel mag taalkursussen volgen met behulp van grammofoonplaten en gratis koffie. Ook het technische personeel kan aanvullende vakopleidingen volgen. Het kost Misset uiteindelijk zo'n 13.000 gulden, maar er worden binnen het bedrijf geen leden geworven voor de NSB of het NAF. Uit de verslagen van de Groene Tafel valt af te leiden dat het Kees Misset er veel aan gelegen is om zoveel mogelijk de rust in zijn bedrijf te bewaren. Een klein incident kan immers grote gevolgen hebben. NSB'ers werden door het overgrote deel van de bevolking gehaat. Onder het personeel bij Misset is dat niet veel anders. Jan Meinen omschrijft in juni 1943 hoe een kleinigheid uit de hand dreigt te lopen. Mejuffrouw Abbink groet bij binnenkomst haar ene collega wel, maar een vrouwelijke NSB-collega niet. Dit wordt hoog opgenomen en vertegenwoordigers van het Nationaal Arbeidsfront gaan de confrontatie met Kees Misset aan. De sociaalraadsman dreigt: bij een herhaling van soortgelijke gebeurtenissen, dat hij niet zou aarzelen in te grijpen, wat een onmiddellijke overbrenging naar een concentratiekamp ten gevolge zou hebben. Kort daarop staat bij de deelnemers aan de Groene Tafel een belangrijk punt op de agenda. Daarna wordt besproken dat het kantoor van de J. Harmsen nogal een slordige indruk maakt. De oplossing wordt gevonden door hem een vrouwelijke hulp te geven die de chaos kan ordenen. Hiervoor wordt mejuffrouw Abbink van de afdeling van de J. Enink het best geschikt geacht. Nu zijn broer Henk is overleden, draagt Kees in januari 1946 zijn vriend en beheerder meester Korf op de aandelen van Henk aan te kopen. De broers hebben dit recht tot eerste aankoop kort na het uitbreken van de oorlog in een contract laten vastleggen, met een termijn van 6 maanden vanaf de dag van overlijden. Het is niet duidelijk waarom, maar Korf doet dit niet. Dat heeft als resultaat dat na een half jaar het testament van Henk in werking treedt. Als erfgenaam heeft Henk benoemd mevrouw Van Veen, echtgenote van Misset hoofdredacteur Bas Van Veen. Henk en Bas kennen elkaar van hun studie. Op uitnodiging van Henk komt het echtpaar en hun kinderen naar de Achterhoek. In 1921 wonen ze samen aan de Hummeloseweg in Zelhem en verhuizen gezamenlijk in 1924 naar de Keppelseweg in Doetinchem. Eind 1946 eist mevrouw Van Veen via haar advocaat haar aandelen op. In de volgende aflevering van meneer Kees en meneer Henk: het bedrijf Misset koopt 13 leegstaande huizen die eigendom zijn van weggevoerde Joden. En Kees Misset heeft ambitieuze plannen voor Doetinchem als de oorlog voorbij is.